Er gebeurt hem in, op het gebied van het Friesk. En alle dingen dat altijd op praat is, het gebeurt maar net. De FNP is een nieuwe politieke partij met als doelstelling het langs democratische weg vormen van politieke macht ter veiligstelling van de toekomst van de Friese natie en het geluk van de Friese mens. En wat wie de reactie hierop? Dat is een atoombom. Heel geweldig. En dat is de bedoeling eigenlijk. Kijk. Nou, doe dat maar net eerst. Dat er is dus Jan Ben Singelsma erin komen, dat wie een man, ja, die kon de dingen zo goed, zei ze. Dus die stier geregeld in de krant. En dat zijn hele belangrijke mensen die dat kennen. Hè? Ja, daar ben je dus wel serieus om. Ik moet zeggen, dan stier het in de krant en later ben ik, ja, die man had gelijk. Volkomen gelijkberechtiging van het Fries in het bestuursapparaat van provincie en gemeente in Friesland. Nou, daar ben je aardig aan mij. Redelijke verfrissing van het lager, middelbaar en hoger onderwijs voor Friestaligen. Nou ja, daar is nog wel wat aan te doen. Dagelijkse Friestalige radio-uitzendingen van minstens 3 uren. En geregeld Friestalige tv-uitzendingen. Nou, dat is wel aardig uitkomen. Ze zijn nog net wat ze zijn dat ze toen voor eigen hingen. Meer liep weer ergens van het Fries en het Hollands, dus maar. Dat mensen zelf het net eng vinden om of Fries te broeken of Hollands te broeken of dat toch ook hinder te broeken altijd soms nodig is. De kans van de FNP Boeten Friesland liggen vooral in Europa. Dus net in Den Haag, maar in Europa. Europa is vol meer jacht op regio's. Ik denk meer voer vanuit Brussel, wat automatisch vaak meer yield is. Voor bepaalde culturele dingen, voor taalkundige dingen. Ze is zelfstandig als een eigen land, dat net. Maar wel zelfstandig in het ding die voor ons belangrijk is, dat we er zelf ook in kennen. Een goed voorbeeld is bijvoorbeeld de gasyield, wat actueel weer is, maar wat inderdaad wel van Friesland, eigenlijk wel naar Friesland gaan moet.